Stefan Gassel, de keeper van Helmond Sport. Ik voel ze net aan je trainen van, ziet de trainer nog hoop? Zie jij nog hoop bij Helmond Sport? Jawel, we moeten zeker niet negatief blijven gaan denken. We moeten gewoon positief gaan denken. Begin van de week en natuurlijk, er is altijd hoop. Die punten die moeten echt wel een keer komen en daar ben ik niet bang voor. Toch, als je ziet dat je in de eerste helft denk ik wel beter bent dan de Graafschap. En je scoort niet, dan moet je daar wel moedeloos van. Ja, het is eigenlijk een beetje een wekelijk verhaal. We scoren lastig. Ik denk dat we elke week hele goede kansen krijgen, maar we belonen onszelf niet. Dan is het gewoon, dan ga je 0-0 rust in en dan, ja, dan moet je weer uit het startblok om toch weer proberen die 1-0 binnen te schieten. En dan is het vervelend dat hij weer aan de andere kant belandt. Nou, hij valt bij die 1-0. Wat gebeurt er volgens jou bij die treffer van de Graafschap? Ja, ik kom van de zijkant. En voor mijn gevoel, volgens mij zelf ook, wordt hij in de lange hoek schieten. Maar hij raakt een beetje op de bal, waardoor hij naar binnen dwarrelt. En eigenlijk via mijn been gaat hij de goal in. Is het een fout of zeg je, kan gebeuren? Nee, ja, ik vind van mezelf wel dat ik die kwaliteit heb wel om die bal gewoon te pakken. Dus ik denk dat ik, ja, dat ik wel kan hebben. Ja. Dan geef je de wedstrijd uit handen, daar wordt het lastig, wordt het alsnog 2-0. Maar hoe doen we verder? 8 wedstrijden gespeeld, 0 keer gewonnen. Ja, nee, we moeten gewoon hoop blijven bewaren. Gewoon weer elke week hard knokken en strijden om toch een keer die 3 punten te krijgen. Succes daarmee. Dankjewel. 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 Dankjewel.